Welkom bij het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over de popmuzieksector van Limburg. Want het waren natuurlijk een paar gekke maanden. Organisatoren, artiesten, technici, managers, ze hebben allemaal binnengezeten, maar zeker niet stil. En er mag weer van alles, dus er zijn plannen gemaakt en die gaan gebeuren ook. Zoals bijvoorbeeld de tour van zangeres Stefanie Struik. Daar hoor je straks alles over. Eerst gaan we praten over iets bijzonders in Noord-Limburg. Anneke Joosten en Thijs Schijnemakers, welkom. We gaan het hebben over de proeftuin popmuziek. En bij een proeftuin kun je denken aan aardbeien en bramen en alles wat eetbaar is. Maar bij een proeftuin popmuziek moet ik me vast iets heel anders voorstellen. Nou ja, je zit wel warm wat betreft de fruit- en groenteteelt. Want ons werkgebied is Midden- en Noord-Limburg. En daar hebben wij als enige regio in Nederland daar een proeftuin popmuziek. Dat betekent dat de beleidsmakers het belangrijk vinden dat er iets gedaan wordt met popmuziek. En dat is niet geheel toevallig, want als je gaat kijken hoeveel te gekke popmuziek er uit de bovenste helft van Limburg komt, ja, dan is dat iets wat meer aandacht moet en mag krijgen. En daar mogen de mensen daar heel trots op zijn. En daarom zijn wij hier vandaag, Anneke en ik, om het daar met jou over te hebben. Is dat ook de reden dat specifiek voor die regio gekozen is? Dat er zoveel is? Of was er nog iets anders wat die regio echt uniek maakt? Want de enige in Nederland, dat is toch niet niks? Kijk even naar jou, Thijs. Ja, nou ja. Je mag hem ook gewoon zelf beantwoorden, hoor. Dus, ja, wat het speciaal maakt. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik dat niet precies weet. Nou ja, ik denk als je gaat kijken naar hoe het demografisch verdeeld is in Limburg, wonen er heel veel mensen in de onderste helft en iets minder veel mensen daarboven. En daar gebeurt wel een hele hoop. En mijn indruk is vaak dat in de noordelijke helft van Limburg dat nog niet helemaal gezien wordt, terwijl er heel veel is om trots op te zijn. Wereldwijd toerende metal acts, songwriters, maar ook de hele scene rondom popmuziek heen, van managements tot andersoortige makers. Het concentreert zich daar wel echt enorm. Dus het is eigenlijk niet meer dan logisch dat er nu wat meer boven komt drijven. Ja, er is dus al heel veel, maar wat gaat er dan mee gebeuren in die proeftuin? Wat houdt dat in? Nou, we zijn op dit moment bijvoorbeeld bezig met Popsport. Dat is een landelijk coachingsprogramma voor jonge muzikanten. Waar onder andere ook bekende artiesten als De Wolf uit naar voren is gekomen. Dus dat zijn we nu aan het doen. Dus dat is super tof. Binnenkort gaan we ook starten met Stage Live NL. Dat is ook een tof project waarbij we meer doen met live muziek, met speelplekken. Dus allerlei artiesten gaan uit de regio toeren in Noord-Limburg. Met een eigen muziek. Ja, dan noem je al even speelplekken. Dat was natuurlijk eigenlijk al een beetje een probleem voordat de hele coronacrisis begon. Hè? Waar kan een jong bandje nou ergens beginnen? Is dat iets waar jullie iets aan kunnen doen? Ja, daar kunnen we zeker wat aan doen. En daar is ook al een hoop aan gedaan. Want er wordt wel eens vergeten dat Noord-Limburg dé plek bij uitstek is in ons land die wemelt van de jongerencentra, de OJC's, die zijn daar heel veel. Dus er zijn relatief veel plekken waar iets kan, maar het vinden van die plek door artiesten en vice versa, dat die plek ook weet wie er in de omgeving woont die met muziek bezig is, dat kan beter. En daar is dat Stage Live waar Anneke het nu over heeft een supergoed initiatief voor. En om het even iets concreter te maken, Stage Live komt er gewoon op neer. Dus dat die acts die graag willen spelen, acts die eigen popmuziek maken, dat kunnen rappers zijn, dat kunnen DJ's zijn, maar ook bands, dat die gewoon een podium vinden. En dat ze het niet alleen vinden, wij maken als proeftuin dat ook financieel mede mogelijk. Dus als een muziekcafé of een gewoon café liever muziek wil programmeren, maar niet de know-how of de financiële middelen heeft, kunnen wij helpen. Dus dit is ook meteen een oproep aan die mensen als ze kijken van trek gewoon bij ons aan de bel, want wij willen graag. Wij helpen die artiesten, maar wij helpen die mensen ook. Ja. Jullie zitten daar middenin, in het regelen daarvan. Op welk stadium zitten jullie? Vanaf wanneer gaat het publiek daar dingen van zien? Misschien kan Anneke daar iets over zeggen. Nou, als je kijkt naar Popsport, dan hebben we op een gegeven moment een eindshowcase in september. Waarin de jongeren laten zien wat ze hebben geleerd. Dus dat is al een tof moment. En Stage Live NL, dat gaat ook vanaf het najaar gaat dat starten. Dus ja. Dus in de zomer nog even doorploeteren en dan komt eindzomer, begin najaar komt het er allemaal aan. Ja.
dat klopt. Ja, achter de schermen zijn we echt al flink bezig. Dus inderdaad, stage live, popsport. Maar er leven dus ook al een hele hoop verschillende initiatieven in de regio. Zo meteen komen we nog even terug op Magic Metal, dat al een tijd bestaat. Maar dat is echt uniek voor West-Europa, dat hele project. Maar ja, dat willen we ook helpen. En zo zijn er een hele hoop dingen. Wat mooi is om te weten, in Midden- en Noord-Limburg heb je natuurlijk een paar prachtige zalen. De Cultuurfabriek, je hebt Grenswerk, je hebt de Bosuil. Dat zijn eigenlijk een beetje de 3 main popzalen in die regio. Ja, die zijn perfect voorzien, daar werken slimme mensen. En nu moeten wij ervoor zorgen dus dat de mensen die muziek maken en ook de mensen van wat kleinere organisaties, dat die daar gewoon beter terechtkomen. Dus ja, daar zijn we nu al heel druk mee bezig en er gebeurt ook al een hele hoop. Maar echt die speelplekken waar iedereen om schreeuwt, ja, dat zijn we in de steigers aan het zetten. En dat kan met de start van de Week van de Limburgse Popmuziek eind juli kan dat langzaam beginnen te lopen. Ja, speelplekken, daar gaat het natuurlijk om. Bands willen spelen, singer-songwriters willen spelen. Maar daarnaast zijn er ook een aantal andere initiatieven. En je noemde al Magic Metal, een bijzonder project dat eigenlijk probeert, als ik het goed omschrijf, om kinderen kennis te laten maken met metalmuziek. En misschien ook wel juist om ouders niet zo bang te laten zijn om kinderen kennis te laten maken met metalmuziek. Laten we kijken naar een klein clipje. Of our power chords, the spirit of metal will guide the way. Just join the band and start to play. True power lies within yourself. Give it all you've got. Embrace your talent and you will see. Music will set you free. Screaming guitar and ground bass, bashing drums or mighty vocals. The choice is yours. Give it a try. Pick anything you can amplify. Een kort fragment van Magic Metal, Thijs, dat heb ik niet gehad op school. Muziekles kregen we dan nog net, een beetje zingen, misschien met zo'n marimba, maar dit is toch weer heel wat anders. Ja, en het is ook zo te gek, omdat dit dus gewoon kunstbreed is. Hè. Er zit strip-tekenkunst in. En het mooie aan dit hele initiatief is dat hier de internationale metal scene aan meewerkt. Maar dat het zich concentreert rondom Midden- en Noord-Limburg, daar komt het vandaan. Weet je? En die mensen richten zich niet per se direct op de regio, maar op veel breder. En ja, ik vind dat dat een hele mooie uitstraling heeft. Dat laat zien wat er allemaal gaande is in die regio. Weet je? Dat mensen daar trots op mogen zijn. Bijzondere initiatieven, veel muziek. Als je de proeftuin zou kunnen samenvatten voor mensen die er nog nooit van hebben gehoord, wat zou je ze dan mee willen geven? Ja, ik denk dat het gewoon echt de plek is waar alles samenkomt. Dus muzikanten die willen spelen, plekken die graag willen programmeren, die daar leuke publiek op af willen laten komen. Eigenlijk een soort speeltuin waar alles kan. En dus heb je een idee, zo hadden wij laatst in Kessel ook een idee met Oakland Producties, een super tof videoproject van een muzikant die met een nummer wil opnemen, die krijgt daar coaching bij. Dat nemen we op, dat kan allemaal. Dus je hebt een idee, je dropt het en het wordt mogelijk gemaakt. Dus de plek om te zijn. Ja, super. Je kunt je daar dus nog voor aanmelden. De proeftuin popmuziek. Thijs Schrijnemakers, Anneke Joosten, dank jullie wel voor jullie komst. Graag gedaan. Graag gedaan. Vrienden in mijn kring die hier nog staan. The hyenas and the snakes, you make me run away. You make me run away. I'm a Zion, it's what I'm done. Come here, still can
Iedereen greep uit de nieuwe muziek uit Limburg. Je zag Ellywood, Sunset Cinema, Vortex Surfer en Kim Lee. Als je meer nieuwe Limburgse muziek wil ontdekken, dan kan dat in de podcast Poppodium Limburg. Kun je vinden op l1.nl/podcast. We hadden het eerst al even over die goede plannen die eindelijk uitgevoerd gaan worden. Stephanie Struik, je mag op tour. Ja, ongelooflijk. Kun je je nog voorstellen? Nou, inderdaad. Het is even wennen. Ja, ik heb wel wat kunnen doen afgelopen jaar. Maar een hele tour, dat is weer echt wel overweldigend. Ja, je hebt afgelopen jaar vooral besteed aan het maken van je album. Ja. Tweede Nederlandstalige album. Klopt. Gedeeltelijk volgens mij via FaceTime ook ontstaan. Ja, dat moet toch inderdaad. gek zijn geweest? Ja, dat was heel maf. Ik had eigenlijk al bedacht van, nou, dit worden de liedjes en dan zouden we de studio ingaan. Maar in het begin was het natuurlijk allemaal heel streng en die studio waar we heen gingen was heel klein. Dus we konden maar met 3 mensen eigenlijk zitten. Dus dat hebben we uitgesteld. En toen had ik ineens wat extra tijd, omdat ook alle optredens wegvielen. Dus toen ben ik met een vriend van mij zo via FaceTime... hij kwam ermee van, zullen we dat eens proberen? En ik dacht, ja, ik geloofde er niet zo in. Maar ik dacht, nou, ik heb voor de rest toch niks te doen. En het is ook gewoon gezellig, bijkletsen. Maar dat was echt heel leuk. Het werkt voor mijn gevoel alleen als je al een ideetje hebt. Als je in het echt zit, dan kun je met elkaar gaan zitten jammen en dan ontstaat er iets. Maar zo online is het wel fijn als je al een tekstideetje of een melodielijn voor een couplet of zo hebt. En dan spraken jullie met elkaar af van oké, ik heb een paar dingen en ik wil ze even tegen je aangooien om te kijken wat blijft plakken eigenlijk. Dan al van tevoren door en dan dacht hij van misschien, ik weet nog het eerste liedje wat we samen schreven, had hij al een soort van couplet idee. En toen had ik daar eigenlijk al meteen een refrein idee op qua melodie. En dan was het van, nou, dan gaan we werken aan de tekst, want de rest is er al. Dus dat was heel maf. Ja, je bent eigenlijk op dat moment natuurlijk ook gewoon blij dat iets kan. Dat is het ook, Ik kan me niet voorstellen, is het iets dat je blijft doen, denk je, op die manier werken? Nee, het is toch wel nu, ik merk echt die drang van gewoon weer met mensen samenspelen. Ik merk ook wel dat we hebben laatst dan ook ons eerste optreden gehad met het trio waar ik nu in speel. En dat ook zo fijn was. Zo die energieuitwisseling. Dat je dacht van, oh ja. Dus je gaat het ook echt, het klinkt cliché, maar je gaat het echt wel meer waarderen ook. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Je gaat er ook op verheugen natuurlijk. Je bent aan het maken. Je denkt, ik wil horen hoe het klinkt als ik het live speel. Precies, ineens. Ik weet nog, 1 liedje speelde. We dachten van, je hebt nog nooit live gespeeld. En op dat moment besefte ik dat. En ik zei het ook. En toen ging het ook mis. Maar dat maakt allemaal niks uit. Gewoon weer iedereen is ook al lang blij dat we kunnen gaan natuurlijk. Ja, het is ook goed om te zien. Het heeft natuurlijk ook wel iets met je gedaan. Ja, en met zeker. de mensen ook. Dus daar ga je dan toch samen doorheen. Ja, zeker. Laten we een klein stukje gaan luisteren naar een stukje van Alsof je hier nog bent. Oh, tof. Ik moet alleen gaan zonder jou nu. Maar voel nog zoveel en zo echt alsof je hier nog bent. Ik moet alleen gaan zonder jou nu, maar voel nog zoveel en zo echt. Het voelt zo echt alsof je hier nog bent, alsof je hier nog bent. Een fragment uit de prachtige clip van Alsof je hier nog bent. De locatie, de dans, het nummer, alles bij elkaar. Echt. Ik was er zo blij mee. Ik had dat idee al een tijdje in mijn hoofd. Van, het is best wel een heel persoonlijk nummer. En het gaat over rouwverwerking eigenlijk. En toen dacht ik van, als iemand dat kan uitdrukken in dans, zou dat zo bijzonder zijn. En ik kende eigenlijk helemaal niet zoveel danseressen, kwam ik achter. Dus ik ging een beetje rondvragen. En toen zei iemand, Inbal Abir. Die komt ook uit Arnhem, of die woont, en ik woon ook in Arnhem. En zij woont ook in Arnhem. En dat klikte meteen. En het was meteen dat je dacht van, dit is het. En die locatie hadden we ook geluk mee. Want daar is, Radio Kootwijk is dat, op de Veluwe. En normaal gesproken zijn er heel veel dingen aan de hand. En kun je daar heel moeilijk tussenkomen. Maar nu
stond dat ook leeg. Dus dat was ook weer een cadeautje of zo, Ja. dat dat dan mogelijk was. Ja. Je zei al, dit nummer is heel persoonlijk, maar ik kan me voorstellen, misschien is het vervelend dat mensen nog steeds over Stevie N beginnen. Nee, helemaal niet. Nee. Mensen kennen jou wellicht nog als Stevie Ja, N, ook ja. opgetreden onder die artiestennaam, toen nog Engelstalig. Ja. Nu als Stephanie Struik, jezelf Nederlandstalig. Ik kan me voorstellen dat het ook persoonlijker wordt, sowieso al, als je in het Nederlands gaat schrijven. Ja, je merkt gewoon als je die woorden gaat gebruiken in je eigen taal, dat je denkt, oeh ja, het komt dichterbij. En ik vond het nog steeds, vind ik dat eigenlijk best wel spannend. Ik heb soms ook echt, ik schrijf graag samen en dat heb ik echt ook wel nodig. Dat iemand me even dat duwtje geeft. Ja. En nu ben ik weer met een liedje bezig en dan heb ik het, ja, dat is fijn om dan over te hebben met andere liedjeschrijvers. En dan zeg ik van ja, ik mis het soms zo. En dat ging dan over Limburg toevallig. Hij zei ja, dat moet je er gewoon in stoppen. Gewoon, dat is al een zin. En toen dacht ik, oh ja, natuurlijk. Je kan er soms ook zo moeilijk gaan denken. En in het Engels voel je je toch iets veiliger. Want dan kun je verschuilen achter... Voelt toch alsof er iets voor je zit. Ja. Net een soort Lekker extra laag veilig. waar je een beetje achter kunt gaan zitten. En in het Nederlands, ik vind het ook heel fijn dat je dat dan niet hebt. Want ook het publiek voelt die directheid. Ja. Dus ik merk dat als ik Nederlandse liedjes zing, dat het net... Ja, dat kan ook in mijn hoofd zitten, maar dat het net iets meer connect, zeg maar. Ja. Om dan maar weer een Engels woord te gebruiken. Maar, ja. Moet ik toch even prikken. Je hebt het even over het gemis en over Limburg. Waar zit hem dat dan in? Nou, het ook omdat mijn ouders er niet meer wonen. Die hebben daar tot 2 jaar geleden gewoond nog, in Roggel. En dat was voor mij echt wel zo'n navelstreng die doorgeknipt werd. Van, Ja. dat ouderlijk huis en dan gaat iemand anders daar wonen. Dus ja, echt het gemis zit hem ook gewoon in... Dat je, ja, ik heb gewoon een hele fijne jeugd gehad. En dan denk je aan die plekjes. En gewoon naar huis fietsen vanuit school. Zo van, oh ja, dat was zo zorgeloos. En ik heb daar mijn eerste liedjes gemaakt. En dat was een hele fijne broedplaats eigenlijk voor de rest van mijn leven. Dus ik kom er nog steeds heel graag. Maar dus wel echt minder omdat mijn ouders er niet meer wonen. Ja. En dan toch heet de nieuwe tour Overal kom ik thuis. Ja. Toch dan net voor je gevoel ook dat je het overal een beetje meeneemt. Ja, zeker. Ja, en het is wel een beetje een dubbele lading inderdaad van als muzikant. Ja, sta je ook met je cd'tje bij mensen thuis in de woonkamer. Dat is ook zo'n bizar idee, gewoon sowieso. En het podium is ook mijn thuis. Dus als ik ga zingen, dan voel je... Ja, ik voel me dan toch altijd net iets meer in balans dan als ik niet zing. Dat klinkt misschien een beetje raar, maar het voelt gewoon heel rootsy. En Eva de Rovere, met wie ik dus op tour ga, die heeft dat ook. En zij heeft ook in Amerika gewoond, daar heb ik ook een tijdje gezeten. En zij heeft ook in het Engels en in het Nederlands gezongen. Dus we vonden ineens zo allemaal van die ook thuisplekjes bij elkaar. Van, oh ja, we hebben veel gemeenschappelijke dingen. Zeg maar. Ja, want kenden jullie elkaar al lang? Even kijken, nu een paar jaar. We hebben samen gespeeld tijdens een avond in Antwerpen een paar jaar geleden. En dat was met allemaal Vlaamse en Nederlandse vrouwelijke artiesten. En toen kwam zij eens met dat idee van... Hey, is het niet een idee om samen op tour te gaan? En dan kunnen we Vlaanderen en Nederland. En dat vond ik echt meteen een supergoed idee. Dus het staat al heel lang gepland eigenlijk. Toen gingen we het boeken en toen werd het verzet. En nou gaat het dan eindelijk gebeuren. Ja, in het najaar. En waar ga je allemaal langs? Een beetje uit je hoofd hoor. Je hoeft niet alles op te heel noemen, Nederland. Maar in Limburg staan we in Venlo, in de Maaspoort, in Roermond, in EC. En ook volgens mij, naar Eindhoven is ook wel in de buurt. En volgens mij Zevenum ook nog. Dus ja, wel genoeg plekken. Genoeg Waar kansen. verheug je het meeste op van die tour? Gewoon het samenspelen. Gewoon onderweg zijn, de mensen weer ontmoeten, samen zingen. We nemen een hele goede bassist mee die ook allemaal andere snaarinstrumenten kan bespelen. Dus het wordt gewoon die samensmelting. Daar kijk ik echt naar uit. Ja. Laten we kijken naar een klein fragment als voorbode op die tour, dus samen met Eva de Rovere. Overal kom ik thuis, overal kom ik thuis, door de regen en de ruis. Overal kom ik thuis, overal kom ik thuis, zelfs ver weg van huis. Overal kom ik thuis, overal kom
Stephanie Struik en Eva de Roveren samen. Overal kom ik thuis, dus in de gelijknamige tour. Yes. Volledig in het Nederlands. Beide repertoire komt voorbij? Ja, we gaan liedjes. We hebben ook liedjes samen geschreven, maar we zingen en spelen ook mee op elkaars songs, zeg maar. Maar ja, volledig Nederlandstalig. Ja. We hebben het heel even gehad over die switch van Stevie N. En nu als jezelf als Stephanie Struik optreden en Nederlandstalig, Engelstalig. Het moet toch best lastig voor je zijn geweest om ook die keuze voor jezelf te maken. Want mensen dachten misschien, oh, Stevie N, dat is al een grote naam en daar gaan we altijd mee door. En Engelstalig moet je blijven doen, want je woont ook half in Los Angeles, maar je hebt je eigen pad gemaakt. Heb je misschien iets van advies voor mensen die zelf muziek aan het maken zijn en zich een beetje meegetrokken voelen door wat er om hen heen gebeurt, om toch bij jezelf te blijven? Ja, dat is het belangrijkste. Gewoon als je het even niet meer weet, zoek een rustig plekje op. Ga even heel goed voelen wat je wil en dan weet je het eigenlijk wel. Maar dan die stap maken is lastig, want je ziet dan ook waar je afscheid van neemt, zeg maar. En dat hoort er dan bij. Dus dan is het gewoon de afweging van wat wil ik. Uiteindelijk gaat het daarom natuurlijk. Dus, Stephanie Struik, dankjewel dat je hier was. Je bent hier in ieder geval altijd thuis. Ook als je niet meer in Roggel terecht kunt. Je mag altijd naar Maastricht komen. We hebben altijd plek voor je. Super lief. Dankjewel. In het najaar dus de tour van Stephanie Struik en Eva de Roveren samen. Overal kom ik thuis. Dit was het voorprogramma, de talkshow over de popmuzieksector in Limburg. We sluiten af met een clip van Stephanie Struik. Een live versie met Later Wel. 1, 2, 3. Ochtendzon straalt warm op mijn wang. Moet eruit, maar wacht. Denk nog na over wat je zei en waarom ik toch weer verwacht. Later wel, nu nog niet, maar later wel. Het komt niet sneller dan je wil, dus het komt later wel. Als kind vertellen wat je later wordt, is het antwoord nooit zo goed. Nu ik ouder ben, leef ik met de dag liever langzaam dan haastig spoed. Later wel, nu nog niet, maar later wel. Het komt niet sneller dan je wil, dus het komt later wel. Weten welke kant te gaan, leert het leven je vanzelf. Uit het niets zal er een kans ontstaan als je stilstaat in plaats van versnelt.